We all take medicine, something we rely on the government to regulate. Yet some medicines appear to be contaminated. Ik heb mijn baby een maagzuurremmer gegeven. En dan blijkt opeens dat er een kankerverwekkende vervuiling in zit. How is that possible? Niemand kan vandaag beweren, oh, dit is iets nieuw. Dat wisten we niet. Dat is absoluut onwaar. And more medicines appear to be contaminated. Onrust onder patiënten die het bloeddrukverlagende medicijn valsartaan. In augustus 2018 kwam ik erachter dat in deze bloeddrukverlagers ook een kankerverwekkende stof zat. Worldwide, antacids and antihypertensives are being pulled from the market. Want ieder extra kankergeval is er één te veel. He has recalled 3 versions of diabetes drug Metformin. It now appears that diabetes 2 tablets are also under scrutiny. Singapore's had recalls, Switzerland, Canada. I think it is highly likely that this is a global problem. But in the Netherlands, these pills are not being pulled from the market. Ik slik al jaren deze tabletten voor diabetes 2. Nu hoor ik opeens dat er mogelijk een kankerverwekkende stof in zou kunnen zitten. Zembla investigates. Could we have been taking toxic pills for years? De Nieuwsbv. Er is verontrustend nieuws. Het Chinese bedrijf Luan Pharmaceutical verkoopt grondstoffen voor paracetamol met een kankerverwekkende stof. Dat blijkt uit onderzoek van NRC en televisieprogramma Zembla. Last summer, the Dutch newspaper NRC and Zembla tested the active ingredients in paracetamol. It contained toxic material. A disturbing discovery. We onderscheiden verschillende soorten kankerverwekkende stoffen. Dit is een stof die via schade aan het DNA op een gegeven ogenblik uiteindelijk celletjes aanzet tot tumorvorming. Dat betekent eigenlijk dat dit, noem het maar even, de zwaarste klasse van kankerverwekkende verbindingen is. En dan wordt die toch teruggevonden in de paracetamol. But has this carcinogenic substance also appeared in tablets in the Netherlands? We tested 11 brands of paracetamol. And fortunately, these are safe to use. Het gebruik van paracetamol is veilig. Dat meldde NRC in het tv-programma Zembla. Bij de media liet... So why did we test the active ingredients of these paracetamol brands? How did this story begin? To answer that question, we need to go back to the beginning of our investigation, which started 2 years ago. A recall of valsartan, a medication prescribed typically for blood pressure and heart failure, is now going global. Potentially millions of prescriptions could be affected by this wide recall. This applies to these high blood pressure medications, and the news now that there's a chemical in some of them that could cause cancer. Deze brief begon het in augustus, op een zondag in 2018. Ja, het was schrikken. En tegelijkertijd wekte dat mijn nieuwsgierigheid, ook als journalist natuurlijk. Als je zo'n brief krijgt op zondagochtend van je apotheker waarin staat, ja, de pilletjes die u slikt, die zijn niet goed voor uw gezondheid. Dus ik heb eigenlijk diezelfde dag nog op internet gezocht naar wat er aan de hand was met deze stof. Bleek dat hij onder andere in raketbrandstof zat. Maar het ergste was dat hij kankerverwekkend was en dat ook aangetoond was. En dat hij het DNA kan aantasten. In the Netherlands, around 180,000 people are on antihypertensives. What's the risk of contamination? We asked toxicologist Martin van den Berg. Dan bereken je in het slechtste geval circa 1 op de 5000 patiënten die het levenslang slikt bij die hoge concentraties een extra kankergeval. Dat is wat je berekent. Dat is niet mis. Dat is niet mis, inderdaad, want ieder extra kankergeval is er 1 te veel. Ik wil weten, wat zit er nou precies in die pillen die ik geslikt heb. Dus ik heb ook dat bedrijf gebeld. Ik heb die andere bedrijven gebeld die ook die vervuilde pillen hadden aangeboden. En overal kreeg ik dus 0 op het rekest. Hè. Dat zeggen ze niet. Nee, dat is allemaal bedrijfsgeheim. En de openheid in die farmaceutische industrie is niet bijzonder groot. Had uw apotheker niet al deze antwoorden? Dat is toch degene die u de pillen levert? Ja, dat is ook zo. Maar ook de apotheker weet het dus niet. En toen heb ik dus de autoriteiten gebeld in Europa en uiteindelijk ook in Nederland. En die vertelde u wel wat er allemaal aan de hand was? Nou, die vertelde mij ook niet wat er aan de hand was. So we conduct our own investigation. It appears the contamination originated in the Chinese facility Huahai. Huahai was founded in 1989 and has been committed to supplying high-quality medicine
active pharmaceutical ingredients and advanced intermediates for our customers. In Huahai's corporate film, we see they supply nearly 200 countries, controlling nearly 45% of the world's market. Het begon met één Chinese fabriek en naarmate het onderzoek naar de vervuiling van deze bloeddrukverlagers vorderde, zijn uiteindelijk 10 miljard pillen wereldwijd teruggeroepen, afkomstig van 50 verschillende farmaceutische bedrijven. How could this happen? Pharmaceutical factories are regularly inspected. We meet with Felipe Andre, in transit on his way to China. He inspects factories on behalf of companies that buy active ingredients from China. Our job is to go to those factories and we tour the site, the warehouses, the manufacturing workshops, the refining clean rooms, the quality control labs. We also review the validation documents, etc. We interview the people to see exactly how things are manufactured. And do you also check the medicine itself? No, we don't actually test the medicine, so that's the responsibility of the pharmaceutical companies that put the products on the market. That's their responsibility? Yes, definitely. In its corporate film, Huahai presents itself as a state-of-the-art facility. Yet this is where the contaminated antihypertensives originated in 2018. Felipe Andre inspected this factory 1 year prior. As far as I could see, well, that factory was not so badly managed at all. So its quality management was fine. The quality control was okay. So I'm not ashamed to say that personally, I didn't see this NMDA issue that was revealed later. Because, well, our role is not to test those ingredients, and that was revealed by testing. These antihypertensives have come out of China only recently. In 1996, a Swiss company brought this medication to the market under the name of Diovan, with great success. In 2012, the patent expired, therefore allowing other companies to produce it. Die Chinezen die maken diezelfde valsartan, dat eindproduct zou hetzelfde zijn, maar hebben een andere, een goedkopere manier ontdekt om dat product te maken. Wat deden die? Die zochten een syntheseproces, dat is de manier waarop uiteindelijk de valsartan gemaakt wordt, dat eenvoudiger was en anders was dan de oorspronkelijke productiemethode. The yield of synthesis was not very good, something like 60%, so there was a lot of waste. And waste, of course, means cost. And all those companies, those generic manufacturing companies like Huahai and so many others, they developed another process whose yield was much better, something like in the 95%, something like that. So of course less waste, so a better price. Yeah, so they could compete. Het oorspronkelijke middel, Diovan, daar kan die vervuiling van NDMA niet in zitten. Dat was ook op de markt, maar die pillen die waren wezenlijk duurder. En omdat wij in Nederland een race to the bottom hebben wat betreft de kosten die wij mogen maken voor onze pillen en andere medicijnen, werd mij deze pillen gegeven. But according to Felipe Andre, with cheaper production comes risk. If you want to increase the yield of synthesis, you need to have reactants that are more active, and then, well, that tends to sometimes to have a higher likelihood of being reactive also with our DNA. So that's what our in a dangerous way. In a dangerous way. Yeah, sure, yes. Hoe is de vervuiling ontdekt? Toen een farmaceutisch bedrijf in Europa dacht van, nou, we willen ook wel eventueel gebruik maken van de diensten van deze Chinese fabriek. De grondstof. De grondstof gaan kopen in China. En die hebben toen in hun laboratorium een onderzoek gedaan naar die grondstof. En die vonden in die grondstof die NDMA-vervuiling. Zij hebben toen, dat was dus helemaal per toeval, want dat was de autoriteiten allemaal onbekend. Die hebben toen de autoriteiten gewaarschuwd en de Chinese fabriek gewaarschuwd. En dat was het begin in 2018 van deze affaire. So neither the Chinese facility nor the regulators discovered the contamination in 2018. How does Dutch pharmaceutical regulation measure up? There was great trust in the pharmaceutical industry up until the 1960s,
when the Softenon scandal served as a wake-up call. In 1961, a sleep aid for pregnant women seemed to cause serious birth defects, such as underdeveloped arms and legs. To avoid a repeat of this scandal, the Dutch Medicines Evaluation Board, or CBG, was founded as an independent regulatory authority that evaluates and registers new medicines. Once a pill is allowed onto the Dutch market, the monitoring of its production is the responsibility of the Dutch government's Healthcare Inspection Authority. But are these pills being tested by the government for safety? For an answer, we visit the Dutch National Laboratory. Welkom. Ja, dit is het laboratorium van het Geneesmiddelencontrole-laboratorium van Nederland. Hier testen we de kwaliteit van geneesmiddelen. Jullie testen alle medicijnen? Niet alles die op de markt zijn. Wij testen wat we krijgen van de inspectiediensten. En hoeveel testen jullie er per jaar? Nou, wij testen een handjevol per jaar. Dat is 5, 6? Ja, zoiets. Okay. Het kan variëren. En Europees niveau is het enkele honderden. In heel Europa enkele honderden? Ja. Terwijl er enkele miljarden pillen jaarlijks geslikt worden? Dat klopt inderdaad. Ja, dus het is de kwaliteit wordt geborgd door labtesten in combinatie met inspectie en toelating. Ik vond het onbegrijpelijk dat ik jarenlang pillen geslikt had, waarvan ik eigenlijk zou moeten kunnen uitgaan dat er dit soort kankerverwekkende stoffen niet in zitten. Terwijl die er dus jarenlang in zitten en dat verder niemand opmerkt. Dus ja, dat kun je de autoriteiten kwalijk nemen. En je kunt het de fabriek natuurlijk kwalijk nemen dat zij hun producten, hun grondstoffen, valsartan, onvoldoende gecontroleerd hebben. Onrust onder patiënten die het bloeddrukverlagende medicijn valsartaan slikken. Door een productiefout kunnen de pillen kankerverwekkend zijn. De Inspectie Gezondheidszorg besloot daarom alle apothekers te waarschuwen. Maar de koepelorganisatie van apothekers vindt dat ook patiënten gewaarschuwd moeten worden. The Inspection Authority wants users to simply use up their supply of contaminated pills. But for the Pharmacy Association, this advice goes too far. And in opposition to the government's wishes, they warn their patients. Wij hebben onze leden geadviseerd om het bij de patiënten terug te halen, omdat mensen bij ons mogen vertrouwen dat de medicijnen van onberispelijke kwaliteit zijn. Maar daarmee ging u tegen het beleid in van de overheid. Op dat moment vonden wij het gerechtvaardigd om te zeggen, als wij het uit de schappen halen, moeten wij het ook bij de mensen zelf terughalen. Voor mij was dit gewoon de eerste keer dat ik ervan wist, dat ik ervan hoorde. En dat denk ik, dat was bij heel veel patiënten zo. Dus wij werden niet geïnformeerd actief door de inspectie. We try to interview the Inspection Authority, as we would like to know why they haven't actively informed patients of the situation. But they don't want to respond on camera. No time, they say. We return to the pharmacy that supplied the contaminated pills to patients. Are these pills tested by the pharmacists themselves? Nee, daar hebben wij de overheid voor. Ik vertrouw erop dat de overheid veilige geneesmiddelen door ons laat ter hand stellen aan de mensen die het gebruiken. Zou dat dan niet moeten veranderen? Dat jullie zelf ook die tabletten gaan testen? Nee, voor ons is dat niet mogelijk om dat te doen. Dat is letterlijk in de apotheek zelf niet mogelijk om te doen. Want daar hebben we gewoon de capaciteit en de faciliteiten niet voor. En wij hebben hier bij de KNP ook niet de capaciteit en de faciliteiten om dat ook voor elke tablet te doen. That one Chinese factory controls 45% of the world market comes as no surprise. In an earlier episode of Zembla, we showed how truly dependent we are on China. Wat China de afgelopen 25 jaar heeft gedaan, is voortdurend grondstoffen tegen zeer lage prijzen aangeboden, dusdanig laag dat de bedrijven in het Westen en elders daar niet meer tegen konden concurreren. De laatste 25 jaar zijn veel medicijnfabrieken uit Nederland verdwenen. En ook in de rest van Europa verliezen bedrijven de concurrentieslag met China. Rond 1980 werd 80% van de werkzame stoffen in Europa zelf gemaakt. 2008 nog maar 20% in Europa en 70 tot 80% uit China en India. Control of the pharmaceutical market is one of the 7 strategic spearheads of Chinese President Xi Jinping. Dat heeft ertoe geleid dat China in feite nu de baas is in de markt van grondstoffen wereldwijd. En wij op die manier een speelbal zijn geworden van de grillen van China. After this broadcast, we receive an email about contamination in medicines. An anonymous source writes that the Chinese have changed the synthesis routes of many medicines
And this creates a risk of carcinogenic contamination. De betreffende persoon weet waar hij het over heeft. En de betreffende persoon heeft misschien ook wel goed in de wetenschappelijke literatuur gekeken, waaruit ook blijkt dat er meerdere medicijnen op de markt zijn die dit soort direct kankerverwekkende stoffen kunnen bevatten, waarvan we niet weten op dit moment of het boven de norm is of niet. We speak with Professor Jan Tirgat, an expert in pharmaceuticals and toxic substances. We show him the anonymous email. Its author states that paracetamol might contain the carcinogenic contaminant PCA. Could this be true? De informatie van die bron is terecht. Hè. Ik kan dat volledig onderschrijven, omdat men niet kan aannemen dat het verschijnen van nevenproducten zoals PCA nu plots een nieuwigheid zou zijn. Je moet er echt van uitgaan dat men eigenlijk de vorming daarvan in bepaalde syntheseprocessen, puur chemisch gesproken, of je nu geneesmiddel maakt of niet, dat men dat weet. En dus, het is niks nieuws. Het is niks nieuws. The PCA contamination in paracetamol should be in this book, the European Pharmacopedia. Een farmacopee kan je beschouwen als een soort bijbel voor een apotheker. Een soort informatieblad waaraan het product absoluut moet beantwoorden. The chemical formulas for all medicinal active ingredients can be found in the European Pharmacopedia. Dit geldt als een wetboek voor onder meer de grondstofkwaliteit. Hier staan bijvoorbeeld de grondstofmonografieën van paracetamol. Met de definitie van wat het is. Welke testen je moet doen om vast te stellen dat de kwaliteit goed is. En als nou een Chinese fabriek paracetamol wil gaan maken en in Europa op de markt willen brengen, dan moeten ze hier aan voldoen. Dan moet het voldoen aan de eisen die hierin gesteld worden. The Pharmacopedia also lists contaminations that can arise in the production process. And the active ingredients are tested for them. Als er dus op vervuiling gecontroleerd wordt, dan wordt er dus ook specifiek op de vervuiling gecontroleerd die hier beschreven staan. Ja, want dit is ook wat te handhaven is. Dat is wat een wetboek daarin staat van wat je eist. Nou, en daar kun je dan op handhaven. Dus eigenlijk als je dit precies volgt, is het product veilig. Zo is dat. Er staan vervuilingen in beschreven, maar de vraag hier in dit PCA-verhaal is: dekt het wel voldoende van die onzuiverheden? En kijkt men ook wel naar voldoende potentiële toxische stoffen? As it stands, the contaminant PCA isn't listed with paracetamol in the Pharmacopedia. Ik kan niet antwoord geven op waarom die niet in de farmacopee staat. Er staat een neefje daarvan staat er wel in. En ik verwacht dat als je de een vindt, dat je de ander ook moet vinden. Even the European Regulatory Authority believes that current controls of PCA are sufficient. There's a tendency sometimes to rely exclusively on the pharmacopoeia. That is the big danger. Yeah. And if, let's say, dangerous impurities are not mentioned in the pharmacopoeia? Yeah, so if it's not mentioned in the pharmacopoeia, doesn't mean that you have nothing to do about it. Sure, you have to investigate, you have to test. To rule out contamination, the ingredients must be tested. And ruling out contamination in paracetamol is of utmost importance, as it is the most commonly used painkiller, even more so now during the COVID-19 pandemic. This is why we at NRC and Zembla order samples of the active ingredients in paracetamol from the Chinese company Untitled Chapter. We bring various samples of these ingredients to a German laboratory for analysis. But before we reveal the results, let's turn our attention to another recently discovered contamination. Today, the FDA issued an alert that Zantac and its generic versions contain low levels of a probable human carcinogen called NDMA. This morning, the Food and Drug Administration has recalled several more lots of heartburn medication because of a chemical that could lead to cancer. Now, Zantac is used by about 2 million Americans every year. Toen mijn kind dat medicijn al een jaar gebruikte, toen hoorde ik dat er mogelijk een vervuiling met NDMA in zijn medicijn zat. Dus dan schrik je. Fabienne prefers to conceal her appearance on camera, but feels it's important to share her experience with this medicine. We merkten eigenlijk al vanaf de eerste week dat hij heel veel moeite had met slapen. Dat lukte hem eigenlijk gewoon niet. Dus na een kleine 2 maanden waren wij echt volledig gesloopt. Want wij sliepen niet en hij sliep zelf ook niet. En toen werd hij gewoon ziek.
Toen kwamen we in het ziekenhuis terecht. En toen kwamen ze erachter, hij heeft verborgen reflux. Verborgen reflux, wat is dat? Ja, daarbij komt je maagzuur omhoog en dat blijft dan in je slokdarm hangen. Dus dat doet altijd pijn. En daar had hij medicijnen voor nodig. Her pediatrician prescribed an antacid that must be orally administered twice a day. Na 3 maanden een kind dat niet slaapt, ben je heel gelukkig dat er een middel blijkt wat je kind kan helpen. Waardoor je als gezin weer kan slapen. Ja, en probleem opgelost dus. Ja, dat was een grote opluchting. The relief disappears as bad news arrives from the United States. At this Connecticut lab called Valisure, researchers test drugs from its own online pharmacy to check for purity and quality. Last spring, they analyzed a few heartburn drugs to see if they contained NDMA, a chemical known to possibly lead to cancer. So we're going to crush this. Okay. One medication stood out, Zantac and its generic version, ranitidine. It had levels of NDMA higher than considered acceptable. Valisure, a pharmacy in the United States, was the first to discover the contamination in these antacids. When we tested a batch of actually infant syrup ranitidine, which was prescribed to the infant daughter of one of our co-founders, we found a tremendously high detection of NDMA. And we were extremely surprised by this and investigated much further and make it known. Again, NDMA is detected. The same carcinogenic substance found in the antihypertensives. En dat komt omdat voor een welbepaald aantal van geneesmiddelen de syntheseroute bijna vertrekken met gelijkaardige basisblokken. Dus je kan bijna verwachten dat daar ook eigenlijk eenzelfde problematiek zich kan voordoen. NDMA is a substance that can change or even damage your DNA. Often, these damaged cells simply die off. But some can survive and multiply, forming a tumor. Als men aan ons als toxicoloog vraagt, ga ik gegarandeerd kanker daarvan kan krijgen, dat is een hele moeilijke. Hè? Je weet ook dat er rokers zijn van tabak die nooit kanker krijgen en omgekeerd. Dus op individueel niveau is dat moeilijk. Als ouder wil je je kind gelukkig en gezond grootbrengen. En als je er dan achter komt dat je hem mogelijk kankerverwekkende stoffen hebt gegeven, in hoge doseringen ook nog, dat is wel verschrikkelijk. After Valisure discovered the contamination, the Dutch National Laboratory was assigned by the Inspection Authority to test the antacids on the Dutch market. Ja, er zijn in ons laboratorium een heleboel maagzuurremmers onderzocht. En in het gros van de producten werden inderdaad sporen gevonden van de bewuste verontreiniging. The government won't say how badly the antacids have been contaminated. NRC and Zembla sought out the test results. It appears the contamination levels in question are 10 to 15 times higher than what is considered safe. Als je die berekeningen bekijkt, dan zit je dus tussen de 1 op 10.000 en 1 op 5.000 extra kans om kanker te krijgen. Dat betekent in een groep van 5.000 medicijnslikkers verwacht je een toename van 1 patiënt die kanker krijgt. Now, a recall is also issued in the Netherlands. 150,000 patients are required to return their antacids to the pharmacy, but Fabienne persists with her questions. Ik wilde gewoon weten wat er aan de hand was en wat ik mijn kind al die tijd gegeven had. Wat heeft u toen gedaan? Ik heb aanvankelijk dus de inspectie gebeld. Nou, daar kreeg ik geen goed antwoord op. Dat was heel frustrerend. Ook omdat ik dacht, als burger kan ik vertrouwen op dat zij dan weten waarom ze iets terugroepen. En toen dacht ik, nou, dan ga ik de kinderarts bellen. Die wist het ook niet. Toen ben ik de ziekenhuisapotheker gaan bellen waar wij dit van kregen. En die wist het ook niet. Dus overal wisten mensen het niet. Toen heb ik de fabrikant gebeld. En daar werd mij met enige doorvragen verteld dat deze vervuiling er al die tijd dat mijn kind het slikte al in heeft gezeten. Maar dat zij ook niet goed weten wat dat precies betekent. Dat frustreert enorm, want je bent al die tijd bang van wat heb ik nou mijn kind gegeven. Fabienne eventually receives a letter from the Healthcare Inspection Authority, where they say that though the effect is still under investigation, the risk to children is minimal. Er zijn natuurlijk geen studies met baby's specifiek gedaan met NDMA, want dat kan je niet doen. Maar er zijn wel proefdierstudies gedaan in de toxicologie. En daarvan zien we dat wanneer je het op een vroege leeftijd aan een proefdier geeft, de gevoeligheid globaal een factor 5 of meer toeneemt. Dus 5 keer meer risico dan een volwassene?
5 keer meer risico van een volwassene. En dat betekent dus ook dat de norm die we nu stellen en gebaseerd is op volwassenen, voor baby's eigenlijk lager zou moeten zijn. En dat wil zeggen dat we, als we kijken naar die maagzuurremmers, dat we misschien ook in de toekomst nog best wat strenger mogen zijn naar drempelwaarden, naar normen, wanneer we praten over medicatie die ook aan jonge kinderen wordt gegeven. In a reaction, the inspection authority states that children are indeed more sensitive to the effects of NDMA than adults, but that stricter measures are not necessary. Ik vond op internet deze brief van de inspectie. Dit is van 1,5 maand na de terugroepactie. En de hoofdinspecteur die zegt hier ook... toch wijst ook deze casus weer uit dat het wereldwijde meldingensysteem doet wat het moet doen. En dan denk ik, doet wat het moet doen? Nee, hier gaat iets helemaal niet hartstikke goed, hier gaat iets hartstikke fout. En daar word ik heel boos van. And what's even worse, this contamination was known about for decades. When ranitidine was first approved in Europe in 1981, the first scientific studies that came out showing a connection between ranitidine, the formation of NDMA, and the potential for cancer came out in 1982. And since those initial approvals, there's been over 500 academic studies conducted on ranitidine and NDMA. So for nearly 40 years, the industry, Dutch regulators, and even pharmacists knew about this contamination. Als het al vanaf 1982 bekend is. Ja, dat die NDMA er mogelijk in zou kunnen zitten. Ja. Als apotheker moet je toch ook de wetenschappelijke literatuur bijhouden en zien van hé, daar kan een kankerverwekkende vervuiling in zitten. Wij gaan ervan uit dat inderdaad die medicijnen veilig zijn en ook veilig gebruikt kunnen worden. Dat is het vertrouwen wat wij ook inderdaad in de IGJ en het CBG hebben. In het systeem? In het systeem hebben, ja. Wij controleren dat niet meer zelf. Dat deden we in 1981 ook al niet meer. Maar waarom wordt dat pas dan in 2019 ontdekt? Nou, dat is een vraag die je aan de verkeerde stelt. Dat ligt dus bij de inspectie met het college ter beoordeling van geneesmiddelen. How is it that despite multiple publications, this contamination wasn't discovered earlier? The Dutch authorities don't want to explain this on camera. Ik denk dat als ze hun literatuur gekend hadden, dat ze zeker wisten dat er een risico was op de aanwezigheid van dat NDMA, omdat het al decennia lang bekend is vanuit de wetenschappelijke literatuur. It is baffling to me as a scientist why it seems that the industry is surprised with this issue today. Once again, this carcinogenic contaminant hasn't been detected by the factories or government inspectors, but by the pharmacy Valisure in the United States. The FDA will conduct a few dozen on-market drug product tests a year, which is often what we'll do at Valisure in a day. When we analyze on-market medications, we're currently rejecting over 10% of the medications we analyze due to a variety of quality problems. You mean 10%? That's a lot. It is certainly quite concerning, and I think underscores the vulnerabilities of this drug supply chain, which is heavily centered in China. Nou, je vertrouwt op iedereen die jou dat medicijn geeft. Je vertrouwt op de kinderarts, op de apotheker, op de fabrikant, op de inspectie. En je moet erop vertrouwen. Je hebt ook niks anders. Je bent volkomen afhankelijk. Ik vind het doodeng. Ik krijg sowieso het gevoel dat niemand zich echt verantwoordelijk voelt hiervoor. Het is van de markt gehaald en we gaan weer door. En daarna zijn we weer verbaasd over de volgende vervuiling die we aantreffen. Back to our paracetamol investigation. The Chinese ingredients are analyzed in the laboratory. They appear to contain PCA. PCA is een stofje dat we al langer kennen in de toxicologie, waar we toch bezorgd moeten over zijn. Omdat het genotoxisch is, dus het kan onze genen veranderen. En als je pech hebt, dan kan daar een kanker uit voortkomen en dat is iets dat je absoluut niet wenst. But in the Pharmacopedia, the Bible of active ingredients, PCA isn't named as a contaminant for which paracetamol must be specifically tested. That wasn't mentioned in the Pharmacopedia? No, it was not. No, this test was not required indeed, yeah. So that means that you have to go beyond the Pharmacopedia. In dit PCA-verhaal vind ik jullie onderzoek echt relevant. Dit kan niet door de beugel. Stoffen die echt wel genotoxisch zijn, daar mag je vragen bij stellen en moet je streng op blijven controleren. En desgevallend ook de Europese farmacopee-regels aanpassen. We reach out to the Chinese facility Anqiluan. They tell us that their products are up to standard. The ingredients we tested are contaminated, but according to the European Medicine Authority,
these contamination levels are under the norm. But does the paracetamol supplied by Dutch retailers contain these contaminants? In verschillende winkels in Nederland hebben wij paracetamol gekocht. Uit het onderzoek komt nu dat er eigenlijk geen vervuilingen in deze tabletten zitten. Dat is heel gunstig, in dit geval voor de volksgezondheid. Deze keer is het resultaat goed, gelukkig maar. Maar welke garantie hebben wij in heel Europa dat volgende maand, volgend jaar, dat het resultaat ook weer gunstig zal uitdraaien? Dat weten we niet. Hebben wij mensen misschien onnodig dan ongerust gemaakt? Nee, je hebt niet mensen onnodig ongerust gemaakt. Deze paracetamol is in ieder geval veilig. Of diezelfde paracetamol over 1 jaar nog steeds veilig is, dat weten we niet. Er kan een probleem zijn, het is reeds gedetecteerd. Om dat te vermijden, meen ik dat de enige oplossing is een strenge controle die ook blijvend is. Dus niet alleen op papier, maar ook op het eindproduct. Doe de analyses en doe er voldoende, want dan pas gaan we in Europa met een veilig gevoel paracetamol kunnen kopen en slikken. The Health Sciences Authority has recalled 3 versions of diabetes drug Metformin after they were found to contain unsafe levels of nitrosamines that could potentially cause cancer. The FDA says a drug often prescribed to diabetes patients is being investigated for traces of a probable carcinogen after it was recalled abroad. Ik slik metformine, 500 milligram, 3 keer per dag. Hoe lang slik je die al? Een jaar of 5, 6 of zoiets, ja. In the Netherlands, nearly 650,000 people are prescribed medication for diabetes 2, a widely used medicine, even by our cameraman. Wist je als patiënt dat er deze kankerverwekkende vervuiling eventueel in zou zitten? Nee, ik heb er niks over gehoord. Pas tijdens het filmen van deze Zembla is dat tot mij gekomen. Last year, contamination was detected in pills for diabetes 2. At the beginning of this year, Valisure tested pills in the United States to see whether or not they were also contaminated. The batch of metformin that we were selling in our own pharmacy was clean of NDMA contamination. And it wasn't until we had an individual send a sample that was heavily contaminated that we saw that this contamination is also in the United States. And what happened after you published these results? The FDA did investigate further. And a couple months after that, dozens and dozens, if not hundreds, of bottles and lots of metformin medications have been recalled. Once again, the discussion turns to NDMA, the same carcinogenic substance seen in antacids and antihypertensives. And once again, none of these 3 medicines have NDMA listed as a contaminant in the Pharmacopedia. As a result, years passed while these medications were never specifically tested for this contaminant. Zo'n diabetes 2 medicijn slik je dagelijks. En wanneer daar dus een concentratie in zit boven de norm en je slikt dat je leven lang, dan past dat precies in het plaatje waarvoor wij nou de risicoschatting doen. Levenslange blootstelling bij een bepaalde concentratie die klaarblijkelijk bij de diabetes 2-middel te hoog is. Zeker met die klasse van medicatie waar het leven echt afhangt bij de patiënt van het al of niet nemen van die medicatie, vind ik dat je nog strenger zou mogen zijn op de aan- of afwezigheid van verontreinigingen. The Inspection Authority assigned the Dutch National Laboratory to analyze 12 types of diabetes 2 pills, all available on the Dutch market. Deze geneesmiddelen, daarvan weten we in ieder geval van de 9 die we getest hebben, daar vinden we geen sporen in. En bij 3, daar is het nog even, dat moet nader bezien worden. Dat zit een beetje in de meetonzekerheid wat we daar zien. Hoe bedoelt u meetonzekerheid? De meetonzekerheid, dat hoort bij alle metingen. Als iemand een thermometer afleest, dan is het nooit, dus zit je nooit spot on. Dan is het altijd plus minus iets. Nou, dat geldt hier ook. Eigenlijk het oordeel is, het moet nader onderzocht worden op met een manier met minder meetonzekerheid. Als je 3 discutabele metingen hebt die dus rond de drempelwaarde zitten, dan zit die stof er gewoon in. En dat betekent gewoon dat je daar als overheid zou moeten concluderen dat je routinematig wil weten of dat NDMA ook er nooit overheen gaat. The Inspection Authority doesn't want to tell us which manufacturers come either above or slightly below safe standards. Even pharmacists are unaware of this information. Dit is de eerste keer dat ik van een mogelijke vervuiling van diabetes type 2 medicatie hoor. Wij wisten als apotheker wel dat in december dat er
een onderzoek werd gedaan naar diabetes type 2 medicatie. Die onderzoeksresultaten heb ik nog niet gezien. Dus Die zijn niet met u gedeeld? Ik ben er nog niet van op de hoogte. Maar zijn jullie dan als RIVM niet geïnteresseerd om door te gaan van wat is er nu aan de hand? Nee, onze opdracht is van zoek dit uit voor deze stoffen en dat doen we dan. En dan houdt het eigenlijk voor jullie ook op? Wij geven dan het stokje eigenlijk door aan, in dit geval, inspectie. aan de inspectie. De vraag is wat de resultaten zijn. Is het echt alarmerend? Moet er echt iets bekend worden? Of is het nog steeds veilig om te gebruiken, maar zitten de onzuiverheden binnen de marges? En dat is aan de inspectie om dat duidelijk te maken. The Inspection Authority's website states that the contamination is limited to a small number of parties of a small number of active ingredient facilities. Why weren't these pills removed from circulation as a precaution? The Inspection Authority states that the results give no reason to issue a recall, and therefore patients were not informed. Ik vind dat dat toch wel op zijn plaats is om eigenlijk gebruikers te informeren, omdat je praat hier eigenlijk met onfortuinlijke. Ik bedoel, iemand die ziek is, ja, daar moet je des te meer eigenlijk voor in onze maatschappij zorg dragen. En wanneer die persoon eigenlijk onwetend vuiligheid naast het actief bestanddeel mee inslikt en daaraan blootgesteld wordt, vind ik het een taak van de overheid, van bijvoorbeeld een instantie zoals het RIVM, maar ook het ministerie Volksgezondheid, welke agency dan ook, om correct te informeren. The Dutch Inspection Authority tested 12 types of diabetes 2 pills. The American pharmacy tested many more. We analyzed 38 different batches of metformin, and we later followed up with a crowdsourcing study where we had over 100 individuals send samples of metformin from all over the United States, and we found that a significant percentage, potentially 40% or so, of the batches that we analyzed had high levels of carcinogen, of potential human carcinogen. Zijn die pillen op de Nederlandse markt nu heel anders dan bijvoorbeeld de pillen die in de apotheek in de Verenigde Staten liggen? Kan ik niet zo één op één beantwoorden. Maar wat ik wel weet is dat de grondstoffen allemaal uit China komen en de tabletten allemaal uit India komen, dat ze wereldwijd verspreid worden. Singapore's had recalls, Switzerland, Canada. I think it is highly likely that this is a global problem and affects most, if not all, countries. The Inspection Authority has known as early as May which diabetes 2 pills were possibly contaminated, but patients were never informed. Perhaps we'll learn more from the companies that bring these pills to the market. Welk merk slik je? De laatste tijd Teva, maar ik weet niet hoe dat daarvoor is. Maar de laatste jaar is dat Teva. According to the American government's FDA website, Teva has pulled 12 batches, millions of pills from the market as early as last June. Wij willen van Teva weten hoe het zit met deze pillen. Zijn ze schoon of zijn ze vervuild? Want zijn de pillen die in Amerika op de markt zijn nou heel veel anders dan de pillen die hier in Nederland geproduceerd worden? Teva and the other companies claim they have no knowledge which pills the Inspection Authority tested or which were contaminated. They do claim that their products satisfy regulatory standards. Als mensen over 10, 20 jaar kanker krijgen, is het nog ooit te bewijzen dat het komt door een vervuiling in een medicijn? Voor dit soort stoffen is nooit te bewijzen, als je 20 jaar daarvoor bent begonnen met het slikken van een medicijn, dat je uitgerekend van dit medicijn daarvan kanker kan krijgen. In de praktijk is het antwoord nee, je kan dat niet aantonen. Dus de Chinese bedrijven lopen eigenlijk geen enkel risico. Men wordt er niet voor afgestraft. Nee, omdat als je kanker krijgt, is dat een typische vorm van laattijdig effect. Zelfs niet chronisch, maar echt laattijdig. En dus een kausaal verband kan je absoluut niet meer aantonen. All of the carcinogenic substances named in this episode have been detected by neither pharmaceutical manufacturers nor government regulators. The manufacturers must now improve testing for substances like NDMA. In the meantime, regulators still rely on paper inspections and test only a small amount of pills. De conformiteit van de papierwinkel tegenover het eindproduct, die spreidstand is veel te groot. Daar kan inderdaad een vals gevoel van veiligheid worden opgewekt als men allemaal kan zwaaien met mooie certificaten die in orde zijn. Maar natuurlijk, de patiënt slikt dat certificaat niet, de patiënt slikt het pilletje. The system itself really does need to change. So we need an independent chemical analysis, independent quality assurance that's visible to the consumer, that's transparent to the consumer, that's transparent to the whole healthcare ecosystem. What can we do more?
Testing. Testing. Testing, definitely. Yes. If you don't test, you don't know.